Het is allemaal niet zo makkelijk. Het verdedigende voetbal heeft zijn intrede gedaan. En er wordt voor geapplaudisseerd na afloop. Ja. Dat is de tendens van het huidige voetbal. Dankjewel, Martijn. Valentijn. Ja, hierop voortbedurend, maar degene die applaudisseert ben jij. Jij wil ook zo spelen. Zoals Chelsea en Liverpool. Is dat verdedigend voetbal in jouw ogen? Wat Chelsea doet wel, ja. Helemaal niet, Valentijn. Je hebt er helemaal geen verstand van. Het spijt me dat ik het moet zeggen. Ja. Maar je bent gewoon een journalist. Ja. En je wil jouw visie doorvoeren. Maar je hebt geen visie in voetbal. Nee. Je hebt een visie voor de krant. Fantastisch. Ja. Je trekt aandacht enzovoorts. Maar met 5-3-2 of 5-2-3 kan je ongelooflijk goed aanvallen. En Chelsea laat dat iedere keer zien. Met verschillende opstellingen. En ik neem een petje af voor meneer Tuchel. Dus want die heeft halverwege is hij ingestapt. Dus jij hebt genoten van Chelsea, Manchester City. Heb jij meer genoten van Chelsea dan van Manchester City? De ja, natuurlijk. Je moet mijn boek eens lezen, want dat doe je waarschijnlijk ook niet. Ik heb ze allemaal staan. Oké. Dus je hebt gelezen wat ik tegen Pep Guardiola gezegd heb? Maar ik heb ook jouw eerste visie. Die staat haaks op je huidige visie. Je eerste boek. Ja, maar... Dus heb je ooit wel eens gehoord van evolutie? Ja, daar heb ik van gehoord, ja. Maar nou, ik denk dat ik ontwikkel me ook. En Memphis ontwikkelt zich ook. Ja. En ik nog op 70-jarige leeftijd. Ik heb nog een plus dan op Memphis. Ik hoop dat hij dat ook nog doet. Als iedereen hetzelfde blijft doen, dan kun je juist onderscheiden met onderscheidend voetbal. En dat hebben we altijd gewild. En dat doen we eigenlijk altijd in Nederland. Met 5-3-2 kan je onderscheidend voetballen. Alleen jij wil er niet aan. Nou, dan moet je dat schrijven. En ik lees het weer. En dan ontstaat er weer een flauwe glimlach. Want ik denk, daar heb je Valentijn weer. Het is zo makkelijk om dat te schrijven. Nou ja, ik kan er niks tegen doen. Voor nog meer hoogtepunten, download onze Veronica Insight app.